Hier is mijn olifant. Hij is veel kleiner, hè, dan zijn Afrikaanse soortgenoten, maar toch is onder die dikke laag vuil die hem bedekt het fraaie figuur van de olifant te bespeuren, waarmee de natuur hem heeft bedacht. U heeft belangrijke zaken te behandelen, sire. Laat een olifant niet het centrum van uw zorgen worden. Goed. Hoe weet hij ook alweer? Zebro, sire. Wat betekent dat eigenlijk? Wit, sire. Wit? Ja. Zebro betekent wit. Dat is nu toch een totaal misplaatst woord voor de figuur die zich aan ons vertoonde. Even vuil als die olifant waarvoor hij zou moeten zorgen. Meneer pastoor, jongen. God is een olifant. Het is niet wispotent, het is niet groot. Het is niet wispotent, het is niet groot. Oh, gaat, ik zou ze graag eens willen kussen in dit verhaal. Ja. Mogen wenen u welkom heten en ik hoop dat u en Soliman gelukkig worden in Wenen.